Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Het bericht dat Nuto naar Nederland is overgebracht. Daar gaat het over. Meer dan een jaar geleden heeft het Koninkrijk verzocht om de uitlevering van Irvin Nuto Wabu. Die was opgepakt in de Dominicaanse Republiek. Eerder deze maand heeft het Hooggerechtshof in dat land laten weten dat de uitlevering is goedgekeurd. En gisteren is hij overgebracht naar Curaçao. Dat gebeurde met een enorme politiemacht, maar volgens de Extra is hij meteen daarna naar Nederland overgebracht vanwege zijn eigen veiligheid. Wabu wordt ervan verdacht een van de leiders te zijn van de criminele Curaçaose bende No Limit Soldiers. Hij zou zich bezig hebben gehouden met het plegen en of uitlokken van moord, grootschalige handel in drugs en het witwassen van geld op zowel Curaçao als Sint Maarten. En zoals gezegd is hij nu naar Nederland overgebracht en zal de zaak tegen Nuto verder worden uitgewerkt. Het Koninkrijk heeft hem lang op hem moeten wachten. En in de Dominicaanse Republiek was ook een andere Nederlandse crimineel, Dennis Goudé, die al meer dan een jaar vast zat. Maar die is ook inmiddels volgens het Hoge Rechtshof klaar om het land uitgezet te worden. Sylvania wil afval gratis laten storten. Dat heeft de minister van Gezondheid, Natuur en Milieu laten weten. Na afloop van gesprekken met mensen rond Dam Preto. Daar gaat het om bewoners, truckchauffeurs, mensen die daar groente en fruit verbouwen. Die hebben gesproken met de minister over de illegale dump van afval bij Dam Preto en het verbranden daarvan. Volgens de minister zijn veel mensen aan het klagen over de hoge tarieven van het storten van afval bij de landfills van Celicor. En daarom wil hij voor een periode van 2 maanden dat gratis maken. Dan wil hij kijken of dat daadwerkelijk gevolgen heeft voor het illegaal dumpen. En tegelijkertijd heeft hij een oproep gedaan aan iedereen om daarmee te stoppen en gewoon het afval naar de landfill te brengen. VBC bezorgd over plannen. De Vereniging Bedrijfsleven Curaçao is bezorgd over de plannen die de overheid heeft opgesteld in het rapport Arbeidsmarkt en Sociale Zekerheid. In de afgelopen periode zijn er informatiesessies met de leden van de VBC gehouden. En daaruit komt naar voren dat zij geen extra klappen meer kunnen opvangen. Dat betekent dat ze geen extra kosten in de bedrijfsvoering kunnen opvangen. In plaats daarvan pleit de organisatie voor modernisering van het belastingssysteem. Ook het voorstel om de wachtdagen van 3 dagen naar 6 weken te verhogen is onaanvaardbaar. Het zou betekenen dat de werkgever de eerste 6 weken van iemands ziekte moet betalen in plaats van wat nu 3 dagen is. Centrale Bank waarschuwt voor digitale fraude. Dat heeft de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten gedaan. Ze waarschuwt consumenten en bedrijven voor het risico van fraude bij digitale transacties. Zulke misdrijven vormen volgens de bank een grote bedreiging voor de financiële en economische stabiliteit van de gemeenschap. Daarom wordt iedereen aangeraden om goed te kijken hoe het gaat met overmakingen. Je kunt zeg maar aanvragen dat elke transactie direct bij jou te zien is op de telefoon of in de computer. Op die manier kunnen mensen achterhalen of er iets mis is met de transacties en of iemand misbruik maakt van hun bankrekening. Cooper eist excuses. Dat gaat over minister Charles Cooper. Die is een kort geding begonnen tegen Elvis de Andrade. Volgens hem is de Andrade schuldig van het bedreigen van de minister, het beledigen en het aantasten van de goede naam. En ook de opmerkingen van de Andrade die al lange tijd zich op allerlei manieren uit tegen Cooper en daarbij ook het woord tira gebruikt, dat hij op hem zou schieten. Dat is volgens de advocaat van Cooper, advocaat van Hoof, spelen met vuur. De Andrade vindt dat Cooper te veel boter op zijn hoofd heeft en lijkt niet van zins zelf zijn excuses aan te bieden. De rechter doet in ieder geval op 12 juni uitspraak. Derde nieuwe ambulance aangekomen. Dat is goed nieuws, omdat enige tijd geleden sprake was van schaarste van ambulances. Er waren toen ook meerdere ambulances stuk. Nu zijn er 2 in reparatie. Maar gisteren is de derde nieuwe ambulance aangekomen. En daarmee heeft Curaçao in totaal, inclusief de 2 die nu in reparatie zijn, 9 ambulances. En er komt nog een 10e aan. En dat moet voldoende zijn. In ieder geval de minister van Gezondheid, Natuur en Milieu, Javier Sylvania, was blij met de aankomst van de nieuwe ambulance. Het
Het is een Ford E350 die in Canada is gefabriceerd en in de Verenigde Staten is uitgerust met alle noodzakelijke ambulancefaciliteiten. En dat betekent onder meer dat hij bijvoorbeeld ook door hoogwater en dergelijke kan rijden. Dan een inval in een huis aan de Cornelis Dirksweg. Dat is vanochtend vroeg heeft dat plaatsgevonden. Onze fotograaf heeft beelden gemaakt van deze inval, waarbij leden van het arrestatieteam in het huis zijn gedrongen. Er werd onder meer onderzoek gedaan in het huis naar bepaalde spullen. Niks is gevonden. De narcotica-dienst was ook aanwezig. En ook de persoon die ze zochten was niet aanwezig. Dus men is daarna weer weggegaan. Maar het was een grote hoeveelheid mensen die nog in de vroege ochtend een inval in het huis deden. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want daar is het bestuursakkoord 2024-2027 ondertekend. Dat gebeurde in bijzijn van staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Het akkoord daar benadrukt dat er op Bonaire de komende tijd een controleerbare groei en een duurzame ontwikkeling van het eiland moet zijn. Zo is het belangrijk dat bewoners meer bestaanszekerheid krijgen. En dat betekent dat iedereen voldoende inkomen heeft, een betaalbare woning heeft en minder financiële zorgen. Een punt over jeugd is heel interessant, want alle jongeren moeten via een eilandelijk kindpakket de mogelijkheid krijgen om deel te nemen aan sport, kunst en culturele activiteiten. Los van de inkomens van de ouders komt er geld beschikbaar dat alle kinderen kunnen sporten of aan kunst kunnen doen. En verder laat Bonaire weten dat de afgelopen tijd in Bonaire flink is gegroeid. Om de groei bij te kunnen benen wil het bestuurscollege dat Bonaire de komende jaren gecontroleerd gaat groeien. En dat moet gebeuren aan de hand van een slow growth model van de Wereldbank. Langzame groei, maar wel een groei. En tenslotte voor het papiaments, om dat te beschermen en te bevorderen, wordt 1 miljoen euro uitgetrokken. Dan gaan we naar Sint Maarten, want er is de afgelopen 2 weken inmiddels veel te doen geweest over de coalitie. Zeker op het moment dat Kevin Mengret op 20 mei zei dat hij de steun aan de regering van 4 partijen introk. Op 25 mei zei hij sorry, dat had ik niet moeten doen. Maar ja, toen was het proces al begonnen. Was het ontslag van de regering ingediend en was het parlement was er al een datum om het parlement te ontbinden. Gisteren was Mengret weer in het parlement van Sint Maarten en daar heeft hij ook publiekelijk zijn excuses aangeboden voor zijn acties van de afgelopen weken. Maar ja, de acties hebben politieke instabiliteit veroorzaakt en geleid tot nieuwe verkiezingen die nu op 19 augustus zullen plaatsvinden. Mengret die vroeg het woord en bood publiekelijk zijn excuses aan. Ik weet dat ik de resultaten van mijn acties van de afgelopen weken niet ongedaan kan maken. Ik begrijp alles wat er is gebeurd en ik wil dat alle burgers van Sint Maarten weten dat ik echt spijt heb van mijn acties. Ik begrijp dat ik het vertrouwen van de bevolking, mijn familie en de coalitie heb verloren. Maar ik wil dat iedereen weet dat ik mijn fouten kan herstellen met mijn werkethiek.
Ik wil ook mijn excuses aanbieden aan mijn familie, vrienden en iedereen die mij gesteund heeft voor wat er de afgelopen weken is gebeurd. Het is mijn eigen fout. Ik ben nieuw in de politiek en ik zal leren van mijn fouten en doorgaan. Ik wijs met de vinger naar niemand. Ik ben hier om verantwoordelijk te zijn voor mijn fouten. Het zijn uitgebreide excuses die Mengret heeft gegeven. Hij heeft inmiddels bij de vergadering van gisteren meegestemd met de oude coalitie, om het maar zo te zeggen. En dat betekent dat er verder op dit moment niet zoveel verandert. Niettemin, de regering is demissionair en op 19 augustus zijn er nieuwe verkiezingen. Dan gaan we naar Mexico, want dat land maakt zich op voor grote verkiezingen. Maar de laatste dag van de verkiezingscampagnes is toch weer rood gekleurd. Er kwam een bloedig einde aan het campagneseizoen in Mexico toen een schutter gisteren een aankomend burgemeester doodschoot tijdens een rally. Zijn moord brengt het aantal vermoorde kandidaten in Mexico op 23. Dat is natuurlijk enorm hoog. De moord op een burgemeesterskandidaat werd vastgelegd voor een camera. En er is iemand inmiddels aangehouden, 2 mensen zijn aangehouden. En ook werd er gezegd dat de schutter daadwerkelijk zelf is neergeschoten. Bijna 100 miljoen mensen in Mexico zijn geregistreerd om te stemmen voor de president, leden van het congres, verschillende gouverneurs van staten en lokale functionarissen. Het land heeft 129 miljoen inwoners, dus het is een enorme operatie. Daarvoor zullen ongeveer 27.000 soldaten en leden van de Nationale Garde worden ingezet om de veiligheid op de verkiezingsdag te versterken. Op de beelden ziet u Mexico City in de aanloop naar de verkiezingen. Er zijn veel plakkaten te zien, posters en dergelijke. Het zijn belangrijke verkiezingen voor het land en het lijkt erop dat in ieder geval nu een vrouw de leider zal gaan worden van Mexico. Omdat alle bekende kandidaten of alle kandidaten die lijken te kunnen gaan winnen vrouw zijn. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het andere nieuws hier in de regio voor u in de gaten houden. En we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Een fijne dag.